Welkom bij Bullshit Boulevard! Goedemorgen en welkom bij een nieuwe Bullshit Boulevard. Vandaag is vrijdag de 24e van juli. Ik ga een nieuwe tatoeage laten zetten bij Tattoo Shop VVV in Beverwijk. Maar eerst ga ik naar de HEMA even een broodje eten met mijn vriend Kees en zijn dochter Bel. Check it! Binnen, het is 9:15, hij is nu even aan het tekenen en dan ben ik de lul zo meteen wat ik getatoeëerd. Jullie zien het zo. Boeia! Oh, wat een mis. Ik ben ook serieus te blijven kijken gewoon, hè? Alsof ik het niet voel. Dat is een serieus look. Ik wou net zeggen, ja, dat de look is als je niks voelt, kan je beter misschien toegeven pijn. Oké, okay. Doet een klein beetje pijn, een klein beetje. Ik val door de mand hier zo. Dit is een pijnlijk stukje voor degene die meekijken en denken, waarom kijk je zo raar? Oh. Dit is het beste, dit is echt heerlijk. Dit jongen, wat een paranoia verder. Ja, die moet er zeker even op, hè. I'm a cop. Dat was in Duitsland toen bestelde ik een Mac O'Cash. Met wat straf? Ik behoorlijk dom aangekeken. Oh, hebben ze zeker niet. Hebben ze niet uit. Roket is best wel Nederlands. Ik zeg, mag ik? One croquet, please. Croquet. Toen zat ze naar mijn collega te kijken. Oh, nou, jullie zien het. De tattoo is gezet. Het filmpje is geschoten. Ik ben een beetje kapot. Ik ben een beetje moe. Ik ga nu lekker naar huis. Ik ga even douchen. En dan, nou ja, het filmpje komt eraan, jullie gaan het zien.
tot de volgende keer. Doei doei. Windmill, windmill for the land, the earth forever hand in hand. Take it all out on your stride, it is taking falling down. Ik ben heel blij dat ik allemaal voor het samenkomen. Destiny. Destiny. Ik heb het eigenlijk zo afgeleerd. Ja.